Hallo mensen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van mij op dit kanaal. Ja, het is weer zover. Tijd voor een nieuwe video. Allereerst, als de aftrap, jullie hebben een nieuw, paar dagen geleden video online gezien over pesten. Ik heb een klein idee hoe ik die serie ga noemen. Ik weet het nog niet precies. Ik zat iets aan te denken aan pest. Problemen. Ik weet niet wat jullie ervan vinden. Laat het beneden weten in de comments. En dan weet ik waarschijnlijk wel genoeg. Allereerst dat. Maar jullie vragen je natuurlijk af waar deze tweede aflevering over zou gaan. Zo, lampje erbij. Deze tweede aflevering die gaat over cyberpest. Jawel mensen, zijn echt ontzettend veel kinderen die via het internet worden gepest. Allereerst hier een paar tips. Stel je wordt gepest door die ene jongen van school. Bespreek dan sowieso met je mentor. Als je die jongen kent. Dat is sowieso. Als het van school is, bespreek dan met je mentor. Die kan je hoogstwaarschijnlijk wel verder helpen. Bespreek het ook met je ouders. Want die kunnen ook wel helpen. En bespreek het met je vrienden. Je hebt ook het fenomeen haataccount. Ik weet niet of jullie dat kennen. Voor degenen die dat niet kennen, dat is een account. Die wordt aangemaakt speciaal om alles wat jij zegt in een negatieve houding te doen. Er worden vele foto's van jou geplaatst. Vele teksten over jou. Er zijn ook mensen die maken jouw account na. En die die zetten dan allemaal rare dingen onder berichten van vrienden en zo. Mocht dit gebeuren, meld het dan meteen als jij door hebt dat er een haataccount van jou is aangemaakt. En mocht je gehackt worden, meld dat dan ook zo mogelijk. Want anders gaan jouw vrienden denken dat je allemaal rare dingen onder een foto zet. En dat is niet goed, want dan willen je vrienden niet zien. Dat is gewoon zo. Kan je er wel leuk tegenaan kijken, ja. Maar dat is gewoon zo. En nu is mijn vraag aan jullie, de vraag van de vandaag. Heb jij zelf wel eens gecyberpest? Ben je wel eens gecyberpest? Laat het weten in de reacties. Hieronder, ja, onder deze video. Zou ik echt tof vinden. Op heel veel scholen wordt nu ook extra aandacht besteed aan cyberpesten. En gewoon pesten in het algemeen wordt nu ook heel veel aandacht aan besteed op scholen. Het is zo dat het fenomeen pesten is heel moeilijk tegen te gaan. Zeker cyberpesten, want je weet niet wie het is achter die computer van hem. Mocht jij cyberpest worden, meld het dan. Mocht jij problemen hebben met mensen op het internet, meld het dan ook. Voeg geen rare mensen toe. Voeg gewoon geen rare mensen toe op het internet die je niet kent. Die kunnen namelijk voor lichtelijke problemen zorgen. Dat was het eigenlijk wel voor cyberpesten qua tips. Het is zo dat cyberpesten, ik had het misschien wel verteld, ik val misschien een beetje in herhaling. Maar cyberpesten is zo ontzettend moeilijk tegen te gaan dat je niet weet wie daar achter zijn computertje zit. Mocht jij vrienden hebben die goed kunnen omgaan met toetsenbord / computer, vraag dan of ze hun IP willen achterhalen en hun woonplaats. Dan kan jij misschien nog een kans maken om deze persoon in het echt te ontmoeten. Ja hoor, het is de beste prijs die er ooit in is gekomen. Nee, dan kan jij die persoon in het echt eens even flink duidelijk maken dat je het niet wil. Er is natuurlijk ook nog een andere weg. Misschien gewoon aangeven bij de politie. Dat kan ook. Want het is wel een schending van je privacy als iemand je bijvoorbeeld stalkt over het internet. Dat is gewoon zo. En dan kan je wel zeggen dat dit zo is. En dat het helemaal geen schending van privacyrechten zijn, maar dat zijn het wel. En ben je nou een cyberpester? Dan zeg ik nu, schaam jezelf. Schaam jezelf dat je die andere arme mensen hun leven moet verpesten. Want dat is echt gewoon niet chill.
Als jullie afvragen of ik ooit in ervaring aanraking ben gekomen met cyberpesten, nee. Waarom maak je er een aflevering over? Nou, gewoon om de doodsimpele reden dat het echt heel erg is wat er gebeurt achter die computers. Mensen verzwijgen heel veel. Ja, mocht je nou problemen hebben, here's a shoulder to cry on. Oftewel, mocht je schouder nodig hebben, hier is hij. Oh. Ik zal even inzoomen op mijn schouder. Kan je je eigen huilende hoofd erop monteren als je zo goed te binnen bent. Kijk. Hier is hij dan, de enige echte schouder. Mocht je er een keer een nodig hebben, ik ben te bereiken op social media. Voor meer vragen, voor meer advies. Nou, advies kan ik nu niet echt geven over cyberpesten. Wel over het normale pesten. Oh. Ik val weer bij niets. Sorry hoor, mensen. Wel over het normale pesten. Het feit is dat ik daar ook mee in aanraking ben gekomen. Zoals ik in de eerste aflevering al zei. Wat dat betreft is het zo. Mocht je vragen hebben, volg me dan. En volg je me nog niet op Instagram. Volg me dan even op Instagram. @bobgamesnl. En op Twitter. @leerobbe. Mocht je nog vragen hebben, stel ze dan via daar. Dan vind ik dat helemaal mooi. En dan check ik jullie later weer. En dan zeg ik tot de volgende aflevering.